3 deelnemers rijdt je verwoenen. Een coureur moet uit zijn crosswijn zeggen we dat er op de bron wacht. De verwoenings vallen daar. Kneus zijn hier naar de hersenschudding, ja. Dat is het risico van het vak, hè? Ja. Maar had je wel een blubberbende best, of net? En dat is het hier nou nog als het om die heen is. Het wie echt zo tragisch dikke stront in terecht toen we beginnen moesten, ja. Poeh. Even stiet de organisatie van de kar, trok inlitten of net? De twijfel die kwam even toen we krek begonnen. Want we was net erin te komen, zelfs maar de trekkers net. Toen er een rupskraan kwam en die had de boplaag eruit krabben. En toen ging het gelukkig stikken beter. Het crossfeest wordt alle jaren groter. Sneun winnen er haast 2500 bezoekers. Dat vreegt om professionele aanpassings. Ik heb wel het bruine voorgevoel dat we aan de security moeten. Ja. Want met zo'n volle mensen, met zo'n man bestuur alles in de gaten te houden, valt net daar. Nee. En iets heel simpels, gewoon jachtmassen voor de jongen. Dat het schijnwerpers op het terrein, want als je om die heen schuist, ben je grote sleet. Dan gaan we een beetje noord worden dat er geen mensen in de sleet bedaard is rond het eind van de jongen. Maar drek en blubber binnen verder net voor te komen. De kist niks aan doen. We wisten niet hoe het veld zich gedragen wordt, dat al die auto's, motors erheen gaan. Dus dat doe ik aan eens even. Dat kan takken maar je wel wedstrijd wezen. Het kan wel wedstrijd wezen, ja. Maar dan maak je misschien even een oorhaker op. De organisatie is nog op zoek naar een andere naam, want Zwarte Cross maakt niet meer van dat grote festival in de Achterhoek, maar dezelfde naam.